Vertrouwd, smoek en warm. Dat binnen de uitgangspunten van de dijkbesteging die in januari begint in het Art en Sien Museum. De nieuwe activiteit is net onlogisch, want het museum krijgt nu ook al een soort kwetsbare ouderijn over de vlier. De groepen die hier komen, de ouderen, en dan hebben we het mensen met geestelijke beperkingen of een lichamelijke beperking. Mensen die dementerend zijn of mensen die een hersenbloeding hebben, die komen hier dan als groep met een verpleeghuis. En die vinden die vaak heel mooi. Ze hebben hele verhalen, want ja, waar ze komen, dat hebben ze meemaken. Dus dat is een stukje van hun verleden. En dat komt hier weer tot leven. Maas is het hele museum van de ouderijn. Midjes kennen ze te lenen in een eigen ruimte. Afschermen van de orenbeziekers. Het is vooral het doel om de ouderijn noffelijke dagen te bezorgen. Nou, als je komt, we eerst beginnen met een bakje koffie. Een stukje huiselijkheid, een stukje gezelligheid vinden we heel belangrijk. We denken zelf op de tweede helft van de jaar even een leuke activiteit. Dat kan een individuele activiteit zijn, zoals een krant lezen, even breiden, even borduren, even haken. Maar het kan ook een groepsactiviteit zijn, een gezamenlijk spel, een stukje oudere gymnastiek. Dat kun je zo bedenken als je willen, maar we willen vooral vanuit de mensen zelf, wat vinden hem leuk? Willen ze even rustig zitten en worden ze een beetje indurten? Mij dat ik even. Ze zijn als het ware een beetje thuis. Verbrouwen tussen de vertrouwde squalplaten uit de eigen squaltier maakt het bij de ouderijn het nedige los. Ik bedoel, aap noopt mis. Ja, de meeste mensen kennen het plankje uit de holle. En dat vinden ze prachtig om dan over te vertellen.